De Moense groep op de Harkemij zou rond de nacht een leegstaande pleats verlengen terug brand. De brandwacht kwam met meerdere wijnen naar de brand aan, maar toen ze onkwamen sloeg het vuur al uit het vrijstaande gebouw. De brandwacht had erom inzetten op het behoud van de andere gebouwen op het terrein. De oorzaak is nog net bekend. Het Jalling Koopmanscollege in Huddegriep had een licentie gekregen van de minister voor HAVO-onderwijs. Dat betekent dat leerlingen nu ook officieel een examen op HAVO-niveau dwaamaaien. Dit jaar werd de middelbare scholen terug de onderwijsinspectie op een vinger stikken om de licentie ontbruts. Een jongen is van de mond verwonden rekken bij een onrieding op de Riekstritwei in Huddegriep. Een automobilist skepte het slachtoffer doet erin in de wei de dikhoestuts. De jongen is met ambulance naar het MCL in Ljouwert gebracht. De automobilist rekken net verwonnen. De politie docht onderzoek naar de tadracht. In de Martinitserke van Bolsert wordt jong voorlopig voor het laatst een concert verzorgen op het Albertus Antoni Hins-wargel. Het verneemde wargel, dat bouwd is in Santje 81, wordt volslijn uit Noorhelle voor een ingreven restauratie. Het grootste pad van het Jild wordt subsidiëren terug de provincie en Foensen, maar er is nog wel een tekwart van €50.000. Letter van de middag meer bewolking, volgen terug Rijn. De wind komt uit het zuiden en zuidwesten en is krachtig onthut. Vannacht wordt het 15 of 16 graden. Morgen een protte bewolking, maar hoe daar is meest droeg en eerst ik nog wat zinnen. Letter komen er buien. Het wordt warm, maar 22, 23 graden.